De veelbesproken musical Elisabeth beleefde vanavond hier in het theater aan het Vrijthof de zogeheten Limburgse première. Met veel bekende artiesten op het podium, maar ook in de zaal. Ja, een musical is weer wat anders, hè, André. Hoe bevalt je dat? Nou, het is sowieso... Ik ken de oude Sissi, hè. Ja, dat is een andere koek. Dat is een andere koek, ja. Heel anders, ja. Nee, dat is meer de werkelijkheid, geloof ik. Hè? Ja. Wat ouder. Ja, zoals het was, hè. Ja, want Sissi op zich, zoals we het kennen met de Kerstmis, dat was met wat meer houding eigenlijk. Ja, heel anders, ja. En hoe kijk je daarna professioneel naar de productie, zou ik maar zeggen? Ja, ik denk dat dat een hele goede productie is. Hè. Ja, kijk, er zitten 14 man in de bak. Ja. Jou een paar meer. Ik ben muzikant, dus ik hoor hele andere klanken. Maar ja, dat is natuurlijk ook, ik snap het heel goed. Maar dat is wel jammer natuurlijk. Ja. Dit kan allemaal veel mooier klinken. Ja. Maar dan zou je een orkest van 50 man of zo doen. Of 60 of 70. Ja. Nu past hij er niet, denk ik. Ja. Ik hou heel erg van musical en ik hou van Pia en van Milan en van iedereen. Dus ik vond het wel fantastisch om het te zien. Ja, en was het ongeveer wat je had gedacht? Ja, ik heb namelijk al eens gezien in Amsterdam. En maar het is altijd boven verwachting. Ja. Ja, wij kennen nog Sissi met Kerstmis en dat was heel lief en heel... Ja, maar het was een sprookje. Ja, vanavond was het niet zo'n sprookje eigenlijk, dat was er al ruig, hè? Nee, maar ja, dat is ook de Sissi-film van Kerst is wel het sprookje en wordt alleen maar de mooie dingen verteld. Dit is gewoon de realiteit. Leven is niet altijd een sprookje. Nee. En musical, zou dat iets zijn voor jou? Ja, het staat... Als een klein meisje droom ik ervan om in een musical te staan, dus ik hoop één dag. Wie weet. Wie weet. In die tijd kon je eigenlijk ook wel heel feministisch zijn destijds, toch? Of in ieder geval opkomen voor jezelf. Elisabeth bedoel je? Ja. Ja, maar ik denk niet dat ze dat bewust zo deed voor het feminisme, maar meer voor zichzelf ook. Ja, oké. Ja. Maar ik bedoel in ieder geval dat een vrouw zelf Absoluut, zij was iemand die... ze was de beste Amazone-rijder in Europa bijvoorbeeld. Ja. Zij wilde ergens voor gaan staan. Zij was iemand die veel reisde. Ze was heel zelfstandig. Ja, absoluut. Maar wij kenden van vroeger zo rond de Kerstmis de Sissi-film. En ik had het idee dat die dan veel, laat maar zeggen, meer honing had. Dit was wat rauwer. Ja, de films zijn toen gemaakt omdat ze een feel-good gevoel wilden hebben naar de oorlog. Precies. En hebben dat sprookje. Ja. En dit is de rauwe versie, de echte versie. Ja, de harde werkelijkheid. Zo is het. En zo'n musical te doen, want dit is dus niet alleen maar halleluja en romantiek, maar ook een beetje rauw. Hoe voelt dat? Ja, het is fijn. Ik heb natuurlijk deze rol gecreëerd ooit in Oostenrijk, 32 jaar geleden. En het is leuk om het in een andere versie te doen. Om ook te kijken van, dan heb je een jongere Elisabeth, een oudere Elisabeth en ook een andere vorm. Andere interpretatie, dus dat is wel hartstikke gaaf. Daar kun je een beetje mee spelen. Ja, precies. Ja, het is wel te gek hoor. Ja, in wezen had je allerlei personages door elkaar. Hè? Je was de cavalier d'amour en zelfs de dokter. En ook wel de profeet des doods. Ja, allemachtig. Ja, dat vind ik het mooie van deze rol. Dat het een... Ja, kijk, de dood komt in zoveel verschillende vormen. En ik vind dat het heel mooi weergegeven is in deze voorstelling. Daar heb ik ook wel naar gezocht. Ik wilde het eigenlijk ook wel een mens van vlees en bloed maken. Maar ik denk dat hij daardoor onverwachter wordt of zo en spannender. En dat is heerlijk om te spelen. Ja. En had je daar dus ook zelf een behoorlijke invloed op van hoe wil ik dat gaan doen? Zeker, ja. Er zijn heel veel versies hiervoor geweest. Ja. Ik werd door Albert gevraagd om dit te doen en toen heb ik wel gezegd, ja, ik wil het heel graag doen, maar ik wil er wel een nieuwe invulling aan geven. Nou, dat past natuurlijk bij het feit dat we een hele nieuwe versie hebben gemaakt ook. En ja, wij zaten heel snel op één lijn en de regisseur Frank van Laken die heeft de ultieme vrijheid gegeven om te zoeken wat het moest worden. Dus dat is wel gelukt, ja. En af en toe was er ook nog wel een link naar de dag van vandaag als je de kranten openslaat. Zeker, ja, en dat maakt deze voorstelling helaas zo actueel. Ja. Maar daarom is het wel heel belangrijk dat we spelen.
Ja. Dus ik ben wel trots dat we nu met deze voorstelling langs de theaters gaan. En dat het mensen ook wel aan het denken zet. En dat mensen wel oprecht meegenomen kunnen worden door zo'n show ook, ja.